Wordt voor de derde keer president van Rusland. Hij heeft vanavond de overwinning opgeëist. Volgens de eerste exit polls heeft hij een ruime overwinning behaald, met ongeveer 60% van de stemmen. En daarmee is een tweede verkiezingsronde overbodig geworden. De communistische kandidaat Zhuganov bleef steken op 18%. Meteen na de bekendmaking van de uitslag namen tienduizenden aanhangers van Poetin het centrum van Moskou in om daar de ruime overwinning te vieren. Мы все голосуем за нашего президента Путина. Он за крепкую, за здоровую Россию, за сильную Россию, за справедливую Россию, за наше благополучие, за нашу стабильность, за стабильность, ну, во всей России, во всей России. En dan is het woord aan Poetin zelf. Die was volgens zijn aanhangers hevig geëmotioneerd. Anderen houden het op tranen door de wind. Спасибо всем. Кто сказал «да» великой России? Я вас спросил однажды, мы победим? Мы победили! Мы победили в открытой и честной борьбе. Мы победили! Слава России! Niet iedereen gelooft in Poetins overwinning. Volgens de oppositie is er bij de stemming flink gefraudeerd. Morgen wordt er daarom een grote tegendemonstratie gehouden in het centrum van de stad.